dames en heren. Het doet me genoegen u namens Ria van harte welkom, ook namens Ria, van harte welkom te heten op ons 50-jarig jubileum. In 1961 is ons bedrijf opgericht door vader Dick en moeder Stien. U ziet de foto hierachter. De oprichter van het bedrijf. En als ik de 50 jaar mag samenvatten, waren het jaren met ups en downs. En de downs vergeet je zo snel kan. En dan blijven de mooie herinneringen bij. Thea Lubbe is in de loop der jaren vanaf 1961 in een behoorlijk tempo gegroeid. Van één taxi naar drie, naar een busje erbij enzovoort. Vervolgens kwam er in 1969 door aankoop van toerencarbedrijf Metaal uit Leiden een toerencar bij. Toerencars waren vader Dirk passie en zijn vorige werkzaamheden bij het busbedrijf de L-Tax uit Leiden. Ook deze tak groeide daarna in dezelfde tempo mee. Er werd steeds meer een beroep gedaan op ons bedrijf voor vervoer van gehandicapten en later leerlingenvervoer vanuit diverse gemeentes. Om ons te blijven onderscheiden zijn we er aangesloten bij de keurmerken, zowel taxi als touringcars, om de opdrachtgevers te laten zien dat kwaliteit, service en veiligheid bij ons hoog in het vaandel staan. We zullen ons best moeten doen om elke dag deze prestatie te blijven leveren. De mega top 100 hebben ze nog gelijk ook. Weet je dat ik een nummer 1 heb gehad die nog nooit op 1 heeft gestaan? Maar er zijn er meer, hè, die dat niet hebben. Kennen jullie per ongeluk het liedje
Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Maar ik zit in een kooi en jij bent vrij. Die plaat kwam niet hoger als 20. Dat was dus technisch gezien een flop. Maar je kunt in Nederland beter een flop hebben die iedereen meespreelt, als een nummer 1 hit die geen hond kent. Ik heb op een prachtig mooi bedrijf met allemaal lachende, leuke, lieve mensen binnen. Weet je wat ik zo leuk vind aan dit soort optredens? Je staat in Ahoy, je staat in Heineken Musical, je staat voor 200.000 man op het Museumplein. En nu sta je recht voor je mensen. Het zijn er misschien niet meer als 300, maar je kan wel zien wie het wel leuk vindt en wie het niet leuk vindt. We zijn er weer bij en dat is prima. Prima, prima. Ik heb de hele nacht liggen. Zullen we de nieuwe single doen? Die nog niet uit is, die pas volgende week uit gaat komen. Laat de zomer in je hart, het is een feestje. De wereld vergaat niet vanavond. Heb je gehoord? Maak een hele nieuwe start. Geef je dromen volle vrijheid. Laat de zonder in je hart. Lieve start. Je bent altijd vrolijk. Je hebt een positief gevoel. We zijn er oude mensen waardoor je afdwaalt van je doel. Soms vergeten hoe mooi het leven dan kan zijn. Geniet en voel je vrij. Okay. Laat de zomer in je hart. Maak een hele
laat. Als het nacht wordt, dan denkt u aan de dag. Wat er weer gaat komen, wat je eerder nog niet zag. Ja, de moed vergaat je, denk maar niet aan je angst. Wat eeuwig duurt het was. Doe die glazen van de macht! Laat de zon bij je hart. Maak een hele nieuwe start. Geef je dromen volle vrijheid. Laat de zomer in je hart. Nou, kom ik toch weer bij jou. Moet in jezelf geloven. Doe dan telkens weer. Hou van het leven, want je leeft er maar één keer. Ga in niemand zijn schaduw staan. Gewoon in je eigen kracht. Dan ben je sterker dan je dacht. Lieve mensen! Laat de zon maar in je hart. Kom op. Maak een hele nieuwe start. Geef je dromen volle vrijheid. Oké, dames en heren, kom in je handen boven. Laat de zon maar in je hart. Op jullie. Hebben jullie verzoeknummers vanavond? Wat hoor ik? De prooi. Weten jullie hoe laat het is? Kom jij snel terug met het ding. Het is 9:05. Gaan we het nu al over seksuele voorlichting hebben? Zit er al zoveel bier in vanavond? Zijn er vanavond verliefde mensen? Zijn er ook mensen die vanavond heel misschien de liefde gaan... Niet te geloven, ik dacht dat dit een taxibedrijf was, jongens. Ik dacht dat jullie allemaal vervoerders waren, van die nette vervoerders. Nou, oké, mijn lieve schat, ik ben een prooi. Het is 9:30, niet te geloven. Een dag van werken stappen wij samen in bad. Even nog de vraag, van hoe heb jij de lummen gehad? Dan een lange stilte als we flirten met elkaar. Tot de spanning stijgt naar jouw ondeugende gebaar. Langzaam glijdt mijn hand af en beland zo op je kont. Ja, dan sluit jij je ogen en jij gaat bijna door de grond. Zonder veel geluiden bouwen wij zo aan een feest. Tot de climax daar is, zijn we vrij en als een beest. Mijn lieve schat, ik ben een prooi. Te vangen met liefde. Ver over mijn lichaam en voel hoe ik jou verver. Want schat, je bent zo mooi. Verlang naar mij als ik naar speel als ik je kus en jij me streelt.